muziek überhaupt, maar speciaal van popmuziek, vind ik. En dan bedoel ik popmuziek heel breed. Is dat... is dat het zo'n mooie reis kan zijn. Weet je, je begint met... waar begon ik nou mee? Met El Condor Pasa, weet je wel. En via de Carpenters kom je uit bij Einstürzende de Neubaut en Nick Cave. En voor je het weet zit je naar Fela Kuti te luisteren en naar Charlie Parker. En dan ineens Louis Armstrong en alles. Alles is mogelijk in die wereld van de muziek. Je kan gaan waar je wilt. Je kan steeds nieuwe ontdekkingen doen. En het is elke keer weer leuk en fris. Ik heb heel veel muziek ontdekt. Dat muzikanten tegen mij er iets over zeiden. Dan zeiden ze wel, ik luister heel veel naar Hank Williams. Hank Williams, interessant dacht ik dan. Dan ging ik eens luisteren. En dat bleek vaak heel erg interessante muziek. Nick Cave zei tegen mij dat hij na het eerste interview, toen ik heel lang geleden, toen ik hem voor de eerste keer sprak, dat hij heel veel naar blues luisterde. Ja, blues. Wat was dat nou eigenlijk voor rare muziek? Daar hoefde hij toch helemaal niet naar te luisteren. Weet je wel, blues, ik weet het niet hoor. Toch dacht ik, omdat hij een naam noemde, John Lee Hooker, dacht ik, misschien toch een keertje uitzien. Ja, ik ging dus naar de platenzaak en ik dacht, ik trek maar eens een plaat uit de tweedehands bak. Underground Blues heette die. Even kijken, oh ja. Er stonden allemaal namen op die ik niet kende. Jimmy Reed, nooit van gehoord. B.B. King, nooit van gehoord. Lightning Hopkins, nooit van gehoord. Howlin' Wolf, nooit van gehoord. Elmer James, nooit van gehoord. John Lee Hooker, oh ja, wel eens van gehoord. Had Nick Cave het over. En ik kocht die platen en ik zette hem thuis op. En het was net alsof ik mijn kont gebeten werd, zeg. Door een soort slang. Ik was meteen besmet. Ik begreep de blues. En ik begreep wat Nick Cave zo goed aan vond. Nou, veel van die bluesjongens die waren al dood, of die gingen snel dood, of ze waren zo beroemd dat je het niet meer te spreken kreeg. Maar John Lee Hooker, oh, die had ik graag een keer willen spreken, zeg. Al een van mijn favoriete bluesman. Maar het kwam er maar niet van, het gebeurde niet. Maar John Lee Hooker, die blijft me maar achtervolgen, soms zelfs tot in mijn droom. Ik heb John Lee Hooker op de stereo. Ik heb John Lee Hooker op de stereo. En als ik dat zie, dan is dat zo. Zijn gitaar zit links, zijn stem zit rechts. Zijn gitaar zit links en zijn stem zit rechts. En die voet op de vloer, die doet de rest. Jolly Hooker, stereo. Jolly Hooker, Jolly Hooker, stereo. Ik lig in bed en ik droom van Johnny Hooker. Ik zie hoe zijn mooie zwarte vingers dansen over de snaren van zijn gitaar. En zijn zwarte gezicht schiet uit het duister op mij af. En hij zegt tegen mij, hou, hou, hou. Boekietje. En dan hoor ik opeens papa en mama beneden praten. Papa en mama hoor ik beneden praten en ik hoor papa tegen mama zeggen... Als die jongen nou wil spelen, laat hem dan spelen, want het zit erin en het moet eruit. En ik juich in mijn kussen. Woe! Jolly Hooker! Stereo! Jolly Hooker! Jolly Hooker! Stereo! Jolly Hooker schiet uit het donker weer op me af en hij zegt tegen mij... Die ouders die je net hoorde praten, dat zijn niet jouw ouders. En dat bed waar jij in ligt, dat is niet jouw bed. En dat huis waar je bed in staat, is niet jouw huis. En de grond waar dat huis op is gebouwd, dat is eigenlijk begrafenisgrond, geestgrond. Want op een dag ga je dood en je kan niks met je meenemen. No, no, no.
Er bestaat alleen dit. Hier. Nu. Hier. Nu. Hier. Nu. Jolie hop. Stereo. Jolie hokken. Jolie hokken. Stereo. Ik schrik balend in het zweet wakker en ik knip het nachtlampje naast mijn bed aan en ik kijk of ik Johnny Hooker nog ergens in de kamer zie, maar het is daar helemaal zwart. Op de echo van zijn stem na. En dan zie ik opeens mijn eigen smalle, bleke handen die oplichten in het licht van het bedlampje. En ik zie mijn afgekloven nagels en ik denk bij mezelf, Jaap, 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 Jaap. Al die angsten, al die neuroses, al dat gestres, waar ben je nou eigenlijk bang voor? Er staat alleen dit. Hier. Nu. Hier. Nu. In deze tent.